gegeven moment dacht ik, ja, school is wel heel erg belangrijk. Toen ben ik eigenlijk heel erg hard gaan leren en mijn best gaan doen. En toen dacht ik ga Engels studeren. En dat vond ik echt heel erg leuk. Leuke studie. Ook heel veel geleerd in die studie. Een jaar nog stage gelopen. Ik loop nog naar Engeland toe, een jaar lang. Nou, daar heb ik heel veel relaties gehad, heel veel verschillende vriendjes gehad, om het zo maar te zeggen. Toen kwam ik een grote liefde tegen. Die man was getrouwd en nou goed, hij koos niet voor mij. En toen raakte ik zelf wel in een enorme dip. En het werd steeds beter. Ik ben toen ook heel veel gaan sporten, ben gaan roeien en dat hielp ook heel erg goed. Toen kreeg ik mijn eerste kind en na die tijd merkte ik dat mijn energiepeil gewoon heel erg naar beneden ging. Dus ik was heel erg veel moe. En toen ik uit huis ging en Engels ging studeren, toen werd ik zelf ook wel weer vrolijker en blij. Stond ik gewoon zelf ook positiever in het leven. Nadat mijn kinderen zijn geboren, dus een paar jaar daarna, dacht ik, ja, wat wil ik nou eigenlijk met werk en gezin. En ik merkte ook dat er stress bij kwam van juist werken en zorgen. En dat ik ook zelf een beetje in een soort piekerstand raak. En dat duurt al een tijdje. Dat ik ook heel erg nadenk van, ja, wat wil ik nou eigenlijk echt in het leven.